Seeing elephants take a bath and enjoying it was one of the highlights during our Kruger Park safari. Dat werkt in die ene die zo overdreven spattert. Ja, dat zie ik. Ja, daar hou ik die ook in de gaten. Mijn moeder had er dus echt zo van. Kijk, een heel kleintje. If you liked this video, subscribe to our channel and watch the next video. Dream Explore and travel with us.